We doen even een microfoontest, dames en heren. Want we gaan er toch een beginnetje aan maken. Het is wel heel gezellig. Eigenlijk zouden we dat helemaal niet moeten doen. Maar ja, het hoort er nou helemaal bij. Dus we doen het. En jullie zitten er allemaal op te wachten. Ik doe het deze keer niet. Daar is speciaal voor iemand voor uitgenodigd. Dus je het niet geloven. Voor deze expositie van Yvonne de Beelkus heb ik uitgenodigd haar partner Frans Spekema. Frans, met jou het woord. Ja, de partner, de echtgenoot van. Dankjewel. Ik heb Ron heeft wel eens eerder gevraagd of ik een opening wilde doen en dat heb ik toen ook gedaan. Maar dat was toch wel iets heel anders. Want toen heb ik van tevoren eens gekeken van ja, wat maakt die schilder nou? En vervolgens wat op internet zitten zoeken om te proberen een beetje een beeld te krijgen van zo'n schilder. En hoe werkt dat dan? Toen zei hij, zou je dat niet willen doen? En ik denk ja, dat wordt een stuk lastiger. Want ik ken me veel te goed natuurlijk. En ik ken de geschiedenis van alle stukken. En ik weet ook dat Yvonne natuurlijk ongelooflijk creatief is. Ik bedoel, en niet alleen op schildersgebied. In huis dingen neerzetten. Mensen die wat vaker bij ons geweest zijn, zullen wel gemerkt hebben, ach, dan kom je daar en staat het in één keer allemaal weer anders. Daar kwam ik zelf ook wel eens achter. Dan bracht ik onze oudste naar Nijmegen en dan kwam ik terug. Was de kamer weer helemaal anders. Maar goed, dat ben je gewend. Dat is een stukje van haar creativiteit. En heel veel creativiteit hangt nu hier. Maar ze is ook nog op andere gebieden. Heel creatief. Speelt toneel. Vandaag deze opening. Vrijdag een première van een toneelstuk in Gennep. Over de Adams Family. Er zijn nog kaartjes. Maar niet veel meer. De première is in ieder geval uitgekocht. Maar ik vind het voor Yvonne ongelooflijk leuk. En ze heeft het ook helemaal verdiend om deze keer hier een tentoonstelling te hebben van alles wat zij maakt. En ja, je ziet daar toch altijd wel in dat ze heeft een beetje een basisbeeld van nou, dat moet het ongeveer worden. En verder gaat ze dan nog hangen en dan zie je dat dingen uitkomen en denk ik wauw. En dat zeg ik dan ook en ze zegt ja, maar jij bent bevooroordeeld. Nou, moet ik eerlijk zeggen, dat klopt wel een beetje, maar toch vond ik het altijd wauw. En ik hoor dat ook altijd van andere mensen zeggen, goh, wat goed. En zelf zegt ze, ach, het is nog een beetje ver ergens op. En ja, Von, jij doet het altijd gewoon goed en je maakt leuke dingen. Je probeert het te perfectioneren. Soms ben je heel lang met iets bezig en soms gaat het iets heel snel. Het is heel leuk dat het hier nu allemaal hangt. Dat jullie allemaal naar zich komen kijken. Want dat vindt Yvonne eigenlijk nog het meest enge. En die mensen die komen allemaal alleen maar naar zo'n beetje ver van mij kijken. Je hebt het verdiend. En ik open hem graag. We hebben allemaal een glas. En voor zover het nog niet leeg is. Proost graag op Yvonne, op haar schilderwerk. Dat jullie allemaal. Want het is heel fijn dat we ook weer zo'n gelegenheid hebben waar we bij elkaar mogen komen. Proost. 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 Zoveel mensen rustig. Dat kan, hè? Ja. Dankjewel Frans natuurlijk. Dat je sowieso dat wil doen natuurlijk. Je kunt zeggen nog vanzelfsprekend. Maar je moet het wel kunnen en durven. Maar ja, met jouw achtergrond. Ja, ik heb hier ook nog een hele speech leren, maar nee, één regeltje wil ik wel aanhalen. Dat was op haar website stond een tekst die ze inmiddels weggehaald heeft, maar ik wil hem toch herhalen. Wees moedig en neem risico's. Niets kan ervaring vervangen. Kende je niet meer? Ja, er staan heel veel van die spreuken op. Ja, ik las die en ik denk van, ja, je hebt hem nu vervangen door, de natuur heeft geen haast en toch komt alles af. Dat is ook leuk. Die is ook leuk, maar die eerste vond ik krachtiger en sterker en ook jou typerend, zoals je bent. Je onderneemt af en toe dingen waarvan je zegt van, wat begin je aan? Ik zal het vroeger ook nooit van vroeger vergeten, inderdaad wat Frans ook al zegt. Je komt s'avonds thuis en je weet ineens dat er dan in een huis allemaal aanwezig is en veranderd is. Wat dat betreft heb ik het nu gelukkig heel stuk rustiger. Toen Rita bij mij kwam inwonen, hebben we gewoon het hele huis eventjes aangepast naar haar ideeën.
En daar moet het maar bij blijven. Maar goed, dat is een heel ander verhaal. Je ziet in haar schilderijen gewoon, ik vind toen ik die portretten daarachter nog ging ophangen, die zei zelf van, ach wel grappig. Ik kijk elke keer na en denk van, ik vind die eigenlijk het leukste. Ik vind die koppen, die expressiviteit die er op uitdrukking is, met het verschil van kleurgebruik. Het leukste om twee bij elkaar te hangen. Achteraf, nu hangen ze, we hebben de prijskaartjes aangehangen. Ik vind ze veel te goedkoop. Maar goed, dat is met mijn achtergrond natuurlijk. Als je kijkt naar de kunst waar ik mee gewend ben om mee te exposeren, een heel ander verhaal natuurlijk. Maar je beoordeelt, ik ben gewend om schilderijen te beoordelen en dan ook op kwaliteit en op prijs. En dan denk ik van, niet op alles, dat ik denk van, maar typisch die portretjes. Maar ook haar portretten, dat is mijn visio om de hoek. Ik vind hem... Hij is goed gelukt. Toch denk ik van, ja, dat voor een amateurkunstenaar. Maar ik moet eerlijk zeggen dat ik in mijn galerie eigenlijk heel veel met amateurkunstenaars werk. Alleen dan heet het autodidact. Ze zijn er eigenlijk dan de hele dag wel mee bezig, maar die hebben zichzelf ontwikkeld. Nou, op die manier is Yvonne dan ook op die manier nu wat verder aan het uitbreiden, zich steeds meer in te verdiepen. Verschillende cursusleiders heeft gehad, verschillende kunstenaars waar ze les van heeft gehad. Heel goed, want daardoor kan ze door doel op een gegeven moment bepalen waar wil je naartoe. En welke stijlrichting wil je het liefste maken. En dat, nou ja goed, ik kan alleen maar zeggen, ze heeft sinds kort ook les van mijn vrouw. Yes! En ik vind dat prachtig natuurlijk. Omdat je ziet achterin hier de pastelkleurpotloodtekeningen van Britta. Heel gedetailleerd, heel fijn. Nou, Yvonne wil haar verfijning wat meer uitwerken. En op die manier kan ze op een gegeven moment dan zoeken van oké, wat wil ik nu eigenlijk? Soms moet je dan wel eens eventjes doorschieten, misschien zelfs in het hele verfijnde, om erachter te komen dat je het helemaal niet wil. Ik vind het allebei. Je moet niet overdrijven natuurlijk. Maar goed, je kunt in ieder geval in haar werk kennis maken met een stukje eerlijkheid, authenticiteit en de tevredenheid en de waarheid. En haar persoonlijkheid voeren natuurlijk. Want dat is altijd het kunstzinnige in feite wat je hebt met kunst. Maar dus ook met literatuur. Je komt dat ook vaak in de culinaire keuken tegen. De identiteit van de kunstenaar die het maakt, herken je in zijn werk. En zo zie je ook aan kleuren en dergelijke hoe iemand zijn gemoedstoestand is, hoe je bent en waar je daarmee over gaat. Je ziet dus aan de verschillende stijlrichtingen die Yvonne hier maakt, de verscheidenheid, dat ze dus veel dingen verschillend leuk vindt. Wel realistisch. Ik laat het hierbij. Ik heb nog wat zakelijke mededelingen. Als uw glas leeg is, laat het graag opnieuw bijvullen. Anders heb ik dadelijk glazen te weinig. Want ik heb niet altijd zoveel mensen bij mij in een opening. Dus ik heb meestal maar 50, 60 man en dan is dat glaasje. Maar in deze samenstelling, veel bekenden van Yvonne en Frans, heb je kans aanwezig dat ze wat langer blijven hangen. En dan willen ze wat meer drinken natuurlijk. Maar goed, doe uw best voorlopig. Op is op. Makkelijk is dat. Maar Frans heeft vanmorgen nog 4 pakjes Rans meegebracht, dus moet lukken. Oh, lekker. Alle hapjes die hier staan, die heeft ook mijn vrouw van Britta gemaakt. Die is van gistermiddag tot vanmorgen, ik weet het niet in de uur 12 geloof ik, is die bezig geweest om hapjes allemaal klaar te maken. Dat is ze eigenlijk. Britta! Ja! Oké! Achter de bar! Maar ik wil haar toch deze keer wel eens bedanken, dat vergeet ik vaak wel eens. Voor de rest, veel plezier met elkaar. Geniet van de kunstwerken hier aan de muur. Maar ook in het achterste gedeelte. Maak er met elkaar een gezellige middag van. Dankjewel. Dankjewel. Ja. Dat is wel mooi.